Beste mensen, ik ben zo vrij om aan te nemen dat iedereen wel bekend is met de rol die D66 speelt en gespeeld heeft in de emancipatie van de LHBTI-gemeenschap. Ik denk aan te mogen nemen dat wij daarin een voortrekkersrol genomen hebben met goede ontwikkelingen tot gevolg. Bewustwording, acceptatie en ruimte om het leven te leiden op een manier die voor ieder in het land gewoon zou moeten zijn. Maar we zijn er nog niet. Wellicht nog lang niet. Dat we hier bij elkaar zitten om jullie zorgen te bespreken, zegt erover eigenlijk al genoeg. In onze ideale wereld zou het eigenlijk niet nodig hoeven te zijn. Dus zijn er nog stappen te zetten. Jullie hebben een regenboogstembussakkoord uitgewerkt. Daarin staan in 5 onderwerpen jullie aandachtspunten benoemd. Wij vinden dat allemaal belangrijke aandachtspunten. We onderschrijven die dan ook als onderwerpen waar we attent op moeten zijn, waar we moeten werken en waarop ingespeeld zal moeten worden. Daarover bestaat van ons uit geen misverstand. In datzelfde regenboogstembussakkoord worden echter ook een aantal absolute punten benoemd die niet zo gemakkelijk te bevestigen zijn. Die lijken ons verplichting op te leggen die we niet hier en op deze plaats hard toe kunnen zeggen. Denk aan toezeggingen van financieringen en het opleggen van zaken aan andere organisaties waar wij niet direct invloed op hebben. Daar kunnen we niet helemaal op ingaan. We zullen ons wel met alle mogelijkheden inzetten om alle punten na te streven en te bevorderen. Daar kun je op rekenen, want wij zijn D66. En D66 Venray zal alles doen om daar zaken in waar te maken. Tot slot, we staan nog voor een lange weg om te gaan. We willen die weg samen met jullie bewandelen en daar kunnen jullie zeker op vertrouwen. Zeker bij D66.